De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Lucas. Lof zij u Christus. In die tijd zei iemand uit het volk tegen Jezus: Meester, zeg aan mijn broer dat hij de erfenis met mij deelt. Maar Jezus antwoordde hem: Man, wie heeft mij tot rechter of verdeler over u aangesteld? En hij sprak tot hem: Pas op en wacht u voor alle hebzucht. Want geen enkel bezit, al is het nog zo overvloedig, kan uw leven veiligstellen. Hij vertelde de volgende gelijkenis. Het land van een rijk man had een grote oogst opgeleverd. Daarom overlegde deze bij zichzelf: Wat moet ik doen? Ik heb geen ruimte om mijn oogst te bergen. En hij zei: Dit ga ik doen. Ik breek mijn schuren af en bouw grotere. Daarin zal ik dan heel mijn rijkdom aan koren opbergen. Dan zal ik tot mijzelf zeggen: Man, je hebt een grote rijkdom liggen voor lange jaren. Rust nu uit, eet en drink en geniet ervan. Maar God sprak tot hem: Dwaas. Nog deze nacht komt men je leven van je opeisen. En al die voorzieningen die je getroffen hebt, voor wie zijn die dan? Zo gaat het met iemand die schatten vergaat voor zichzelf, maar niet rijk is bij God. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Het einddoel van ons leven is het eeuwig leven bij God. Dat betekent, het aardse leven is uitermate vergankelijk, gaat voorbij. Niets blijft nog over. Soms zeggen mensen: ja, de herinneringen aan de doden blijven over. Maar wat heeft de dode daarvan? En als die dode rijk is geweest op aarde, dan neemt hij niets mee in de kist. Alles wat hij vergaard heeft, is voor anderen, na hem. Betekent dit, krachtens dit evangelie, dat een mens arm moet zijn? Nee. Maar hij moet ook niet streven naar rijkdom. Alsof alle levensgeluk zal afhangen van rijkdom. Want uiteindelijk komt de dood om de hoek kijken. En je neemt de rijkdom niet mee in het graf. Pas op en wacht u voor alle hebzucht. Want geen enkel bezit, al is het nog zo overvloedig, kan uw leven veiligstellen. Daar spreekt Jezus de waarheid. Zoals altijd. Wanneer we om ons heen kijken, dan zien we dat hebzucht een grote ondeugd is bij velen. Meer en meer en meer en nog meer hebben. Streven naar een nog grotere rijkdom of macht. Die mensen die handelen zoals de man in het evangelie, die tegen zichzelf zei: eet en drink en geniet ervan. Inderdaad, ze eten en drinken en ze genieten ervan. Maar uiteindelijk is ook het graf hun doel, einddoel. Deze mensen die niet geloven en alleen maar streven naar materialisme, naar rijkdom, staan uiteindelijk met lege handen. Ze zijn nu reeds arm, of zoals Jezus zegt, niet rijk bij God.
Iemand die weinig heeft, kan zeer gelukkig zijn. Iemand die gelooft, maar niet rijk is, bezit een schat. Hij is rijk bij God. Hebzucht is een grote verleiding. Laten de woorden van Jezus gedachtig zijn. Pas op en wacht u voor alle hebzucht. Laten we bouwen op het evangelie. Laten we bouwen op het geloof in Jezus Christus. Laten we bouwen op de rijkdom bij God. Dan hoeven wij ons nooit druk te maken over erfenissen. Het is van groot belang, mijns inziens, om eenvoudig door het leven te gaan. Je hebt te eten, je hebt te drinken, je hebt kleding, je geniet onderwijs, je hebt onderdak, je hebt werk. Meer dan voldoende. Je hebt anderen om je heen. Materialisme zal een mens nooit gelukkig maken. Integendeel. Ik heb ooit gelezen dat een Franse psycholoog onderzoek gedaan heeft naar de effecten van het materialisme op de menselijke psyche. Het maakt een mens stomzinnig. Zijn conclusie. In ieder geval niet ontvankelijk voor het evangelie. Laten wij, broeders en zusters, wel die ontvankelijkheid tonen voor het evangelie, vanuit de eenvoud van ons leven. Immers onze rijkdom is bij God, nu reeds, en straks over de grenzen van de dood heen, voor goed, voor eeuwig. Amen.